In de Franse hoofdstad bleef de sfeer de hele dag gespannen. De hele dag zette de Franse politie de klopjacht verder op de broers Kouachi. Ze zitten de twee op de hielen in het noordoosten van Frankrijk. Volgens Franse media overvielen de zwaar gewapende daders een tankstation in Reims. Wij spraken met de Limburgse Parisienne Caroline Knevels. Zij is van Hechtel-Exel en studeert in Parijs, vlakbij de plaats van de aanslag. Dit is Cherif Kouachi samen met zijn broer Saïd verdacht van de aanslag. Hij staat bekend als jihadist. In 2005 voerde de Franse televisie hem op. Hij droomde van een carrière als rapper en van mooie meisjes. Maar een extremistische moslimleraar overtuigde hem om te sterven als martelaar. De zoektocht naar de daders hield vandaag heel Parijs in de ban, vertelt Caroline Knevels uit Hechtel-Exel vanuit de Franse hoofdstad. We volgen het allemaal op de voet zelfs. In de klas zijn we de hele tijd op internet eigenlijk aan het meevolgen, omdat iedereen blijft ervan in de ban. En nu zouden ze op een paar uur van Parijs zitten. Maar iedereen blijft toch op zijn hoede en blijft toch uitkijken. We merken toch wel enige paranoia op straat ook. Vanmiddag luidden de doodsklokken van de Notre-Dame. Om 12 uur nam iedereen op het plein een minuut stilte in acht. En ook gisteravond toonden de Parijzenaren hun afschuw voor de aanslag door massaal af te zakken naar de Place de la République in hartje Parijs. Ja, er zijn heel veel initiatieven zelfs. Ook vandaag, ik denk vanaf 18 uur, zet iedereen een kaars aan het raam. Ik ben gisteren ook naar de herdenking, naar de samenkomst op Place de la République geweest. Wat heel mooi was om te zien is iedereen die dat samenkomt, zijn solidariteit toont. En vooral wat mijn krop in de keel heeft gegeven gisteravond was het feit dat we jaren na de revolutie nog altijd voor vrijheid roepen. Het terreuralarm in Frankrijk is inmiddels uitgebreid van Parijs naar het noorden en de streek van Picardie. Volgens Franse media hielden de twee terroristen zich schuil in dit stadje. Het blijft vooral terugkomen dat er een voor en na zal zijn. Het is ook een beetje, het wordt vaak vergeleken met de aanslagen van 11 september. Iedereen gaat zich altijd, vooral iedereen die in Parijs woonde, gaat zich altijd herinneren van waar dat die persoon was op het moment dat we het hoorden. Het heeft echt een enorme impact gehad en mensen zijn er nog altijd niet goed van. Deze ochtend hoorden we al opnieuw een drama en het is dat vooral wat dat mensen echt heel veel schrik aanjaagt. Op verschillende plaatsen in Frankrijk dreigde de situatie te escaleren. In de buurt van Le Mans en in Villefranche waren explosies te horen in de buurt van moskeeën. Ja, Issa Kalai, hoe je het nu draait of keert, die terreur komt nu echt wel dichtbij. Dit is niet meer Syrië of Irak, dit is eigenlijk vlakbij. Hè? Ja, ik wil misschien eerst mijn steun betuigen ook aan de nabestaanden en de slachtoffers van de aanslag. En ook een oproep doen naar alle journalisten hier in Limburg, in Vlaanderen en zelfs wereldwijd, dat ze zich niet moeten laten doen door de gebeurtenissen in Parijs. Het komt inderdaad dichterbij, dus ook een oproep naar alle Limburgers om nog meer met elkaar in dialoog te gaan. Dat is de enige manier waarop we die dingen kunnen vermijden. Als we elkaar leren kennen, vanuit het integratiecentrum zetten we heel veel activiteiten op in het kader van ontmoeting, dialoogavonden, uitwisselingen. Daar is waar we eigenlijk in de toekomst ook nog harder moeten op inzetten, zodat ja, onbekend is onbemind, maar onbekend maakt ook vrevel en frustratie, of brengt vrevel en frustratie naar boven. Dus nog meer inzetten op dialoog en samenkomen, samenbrengen van verschillende gemeenschappen.